Wat een beetje banen? Naar recht. Het is wierd. En waarom doe je dit? We maken er wat mee. Ik heb het broek, ik ga geen guide, ik heb maar geen guide. Hij die rommel met een voet, jongen, dan zit ze taak hier mee, hè. En mooi dit wel? Weet ik, ga ik in orde vragen. Ik doe het gewoon. Het zit over voortmaken, dat is niet meer vroeger ook. De hele wereldbaan, de Pieter mijn banen denk. Nou, dan komen we er wel achter. En waarom moet dit nou in de fik? Kun je hier neer bij mij? Nee. Ik kan het op dak deden. Ik is niks mee. Dat is gas. Ongroot. Zie je, nou komt het. En Gerrit vindt het erg, hè? Die rookt normaal zwier, ja. Ja, je zet hem niet eens even volop in de reek. Ja, nou, ik heb hem dus schelen. Hij zegt, hallo. Hij zet mij ook altijd in de reek, met rook in de auto. Dus dan pak ik hem erom, hè. Maar dan zeuren, hè. Hij weet het wel. Ik zag een staaljeplakje, via Squala. En ik heb Pieter was hulp in een enter. Nou, ze hebben me toen nog een keer vrij. Ik zei, ik moet een staaljeplakje hebben. Nou, dus ik heb met mij staalje rennen. Nou, een heel schoon staalje rennen, dan ben ik hier aan het werk aan. Nou, zomaar achter hier werk ik nog bij Pieter. En zetten er die doen vroeg ik al in de reek? Ja, tot vandaag. Wat banen. Ik heb mij maken weer al 4 uur om zijn. Ik kom er niet meer voortkomen. Maar ja, dat is Pieter, hè? Die zit naar het nou, joh. En op voel me niet is jouw moedzekkel op, maar Piet Riet erop. Hoe ben je aan die naam kwam? Ja, nou Piet, en ik werk in het riet. Ja toch? Vroeger ik zie Friet, wie Piet Friet. Piet Wiet ken ik nog. Maar dan mag ik er vol over vertellen. Open hand or closed fist will be fine. Love is red and sweet as cherry wine. Ik moet graag aan dit wordt en op dak wordt en hier even zien en daar even zien. Nou, varieert hè. Ik maak het al, ze maakt me net opvloeien ergens. Het maakt een beetje hier even en daar even. Ja, mooi. Leven is goed. Happy. Vandaag gaan wij naar India. En in India, dat doen de kinderen vanaf dat ze heel klein zijn ze al yoga aan het doen. Dan mag je je hand voor je hart doen en dan mag je zeggen Namaste. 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 En wat betekent dat? Weet ik niet. Weet ik ook niet. Yoga is dat je dit moet laten doen. Je gaat steeds andere dingen doen, niet dezelfde, soms andere dingen. Je mag met je handen je voeten vastpakken. En dan mag je op je billen gaan zitten. Ja, ik doe het ook een beetje. En dan moet ik zo doen en dan heb ik een beetje. Als ik alleen op het harde grond lig, dan denk je, heb ik die kropen steeds erin. Dan doet het zeer. Dan moet ik kan alleen maar op de mat. Dan kan ik het zo en zo. Dus als je de ander vasthoudt, dan kun je ook in balans blijven. Juf had het over balans. Wat is dat?
Weet ik niet. Balans. Daar zit ook een aapje in. Balans. Balans is met heel veel dieren. En de olifant, die is natuurlijk heel groot. En die heeft een beetje dorst. Gaan we even drinken. En dan komen we weer omhoog. En dan gaan we op dat water in onze mond doen. Of we gaan even de ander nat spuiten. Want dat vinden de olifanten ook wel leuk. Dus luister eerst maar even naar de klankschaal. En als je dan je hand op je hart legt en de ademvee van liefde laat komen, dan voel je je vaak vanzelf weer wat beter. Hier voelt het dat er een engel zit te boksen tegen je tiet. Soms voel ik het wel eens, maar dan voel ik het heel hard kloppen. Dan voelt mijn hart heel hard kloppen. Ja, hij is zo ding, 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 ding. Dat lukt niemand. Alleen juf maar. Alleen juf lukt het maar. Wat is het leukste? De zonnegloed. Stap met beide benen heel hard op de grond. Loop naar voren, hand voor hand. Als een grote olifant. Ik maak me lang. Ik ben niet bang. Ik maak me klein. Want dat vind ik zo fijn. Ik strek. Ik draai rond. Het is te gek!